PC-freunen welkom. Jood is de dag weer uzes. De strijd om de zilveren bal kan beginnen. Komt-ie! Yes! Nou man, we nemen het plakje weer even niet. Ja, net. Daar komt hij weer hoor. Ik had er heel veel zin in, ja. Nou ja, dat wil je altijd van zijn dag, toch? Ik zag volle meesken en ja, dat is heel mooi. Nou, als het 2 keer achter elkaar woont, wordt het de derde keer? Ja, dat weet je nooit. We doen het gewoon eens best en we zitten wel. Ja, de was prima. En de eerste opslag van de dag komt op naam van Herman Spreek. Maar de partij van de eerste omloop is die van het parcours Jan Dirk de Groot tegen Gert-Anne van der Bos. Het is op voorhand eens de dreamfinale, maar het lot bepaalde oors. De beide toppartouren treffen elkaar op de eerste list. We komen erin bij 3 eerste gelijk en 6 fjouwer voor Van der Bos en die. 3 eerste gelijk, 6 fjouwer voor het doel van Gert-Anne van der Bos. Jan Dirk de Groot brengt de bal achterin, tussenin bij Daniel Lieser. Ken hem net van Burkje. Nee, mooi pakte de keertje. En is de spanning hier helemaal. Waarom? 3 eerste gelijk en 6 gelijk. 3 eerste gelijk, 6 gelijk. Jan Dirk de Groot. Brengt de bal. Boeten het perk. Krijgt een mooie zitbal en maken de 6 gelijk mooi. En no slacht de bal boeten. Dan mooi krijgt het bedoel van Gert-Anne van der Bos de punten. En nemen zij de leiding in deze partij. Nou een 3 om hier even te staan. No voor, mooi fjouwer om het rijden. En dan gaat het hut, want het wordt ook 4 om het rijden. 4 met rijden, Scheen en fjouwer, 2 keertsen, Gert-Anne van der Bos. Voor hij maar eens Pieter Hiemstra, ja, die bal rond te hut voor hem. En daarmee komt het bedoer van Gert-Anne van der Bos op Scheren 6. Stiert het bedoer van Jan Dirk de Groot op de D. 4 om het rijden, Scheren 6. Zo'n keer dus die in deze bedoel dit seizoen zien we elkaar. 4 keer was de bedoel van Jan Dirk de Groot te winnen. Maar alle keren in de eerste omloop dat wint 3 keer won het bedoel van Gert-Anne van der Bos. Daniel Lieser, Ken Rutten, jij die de partij uitmaakt. Nee, het is Reza Pieter Hiemstra die hem uittrekt. Maar alle lengte die er uit hemzelf had ik en daar moet je nog een keer 6-12 op Telegraaf brengt. 4 met rijden, 6-12. Gert-Anne van der Bos. Let hij zien dat hij in de eerste omloop zij altijd winnen van Jan Dirk de Groot. Hij brengt de bal achterin en het is Pier Peers waar hij de bal kwijt uitslaat. En daarmee is de partij die we graag zien in als een finale. Dan aankomen. De PC-winners van Verliezen hier. Zij gaan terug naar de tweede list. Zij winnen van het bedoel van Jan Dirk de Groot. Maar 4 met rijden en 6-12. Ik zeg toch bij die persoonlijk vooral een grote ontlading. Ja, nou, grote ontlading. Ik bedoel, het is niet zo dat ik het lekker keert, maar zijn eerste omloop, er zit de pers een heel druk op. En ja, goed, dat is ik zo, omdat het wat toppertoeren elkaar direct treffen. Ja, dan moet de ontlading in groot zijn, toch? Dat is dus meer ontlading als oors. Ja, tuurlijk, het is een eerste omloop en je moet zijn toppertoer die ik winnen kan. Laat je dat draaien in achter komen en je winnen dat 4 draaien. Heel sterk. Ja, jongen. Ja, natuurlijk zit er druk op. Je moet gewoon goed keersen en dan ga je oors, dan win je net. Nou ja, klaar. En je laat er wat foutjes vallen, dan ga je er gewoon uit in die man. Ja, dat zei je niet wel. De Groot gaat er dus al, maar stiert toch op de tweede omloop. Want de eerste partij werd woensdag Marten van der Leest, Herman Spreek en Volkert van der Wij. Maar Van der Leest is plezier en zijn maten willen net met hem verder. Hij maakt plakmaatje voor Jan Dirk de Groot en is er kapot van. Ik zie het erop. Ja, en ja, Herman is gewoon heel sterk geweest. Volkert die zei ik van, nou goed, als het net 100% is, ja, dan die weer iets diplomatieker, maar die ging er wel een beetje mee. Ja, en dan kun je wel heel egoïstisch wezen in de beslissing nemen van ik en trouw. Maar dan is hij zelf, ja, ik hou van druk, maar dit is zo'n onmenselijke druk dan. Om het dan toch te zeggen van ik een keertje. Eigenlijk best gewoon u gooit. Ja. Ja. En ik het ook moeilijk. Maar...
Het parcours van Van der Bos, Triemstra en Iziger is vernuiveren hoe de gong van zaken. Coach Erik Seerden, zelfs oud-keertser, kinderen net bij. Laat me vooropstellen dat ik sowieso vind dat dit de PC is. En als het ons vroeger overkomen was, dan had die derde maat van ons gaan staan te balkeren. En die had wel met een blijven en we hadden het gewoon dan met z'n tweeën geprobeerd. Daar ben je maat voor, daar ben je versteld. Dat vind ik sowieso. En daar gaan ze ook volledig balans. Ze laten nou eigenlijk gewoon matten vallen. Vind ik eigenlijk wel een beetje. Maar goed, nogmaals, ik ken het verhaal van hun niet. En hoe ze dit bedacht hebben en deen hebben. Maar dat het apart is, dat staat buiten kijf. Hoe dan ook, de Groot markeert ze op de tweede lijst. Maar eerst nog even de eerste omloop almaatje. Want het parcours van Martijn Olijnsma, Hielke Bruinsma en Marten Veenstra zit gunstig onderaan de lijst. Ze winnen haar eerste partij dan ook eenvoudig. Maar misschien voor de laatste keer opslaan. De bal komt achterin met Marten Veenstra. De bal is boeten. En in die is de winst dus van het parcours van Martijn Olijnsma, Hielke Bruinsma en Marten Veenstra. Ze winnen wel heel eenvoudig, maar 4 miljoen en skinder size van de debutanten Gosse Beeksma en Hendrik-Jan van der Velde. En ik Frederik van der Maai. Maar voor de tweede keer dat die Maai 100% werd naar huis. In de tweede omloop keert dus verrassend Jan Dirk de Groot als vervanger van Marten van der Leest. Hij neemt het te gerren met Herman Sprik en Volkert van der Wij op tegen Pieter van Althuis en zijn maten. Die partij had net een soort spanning, want de Groot komt met zijn nieuwe parcours samen op 4,2 voor. 4,2, skinner. Herman Sprik en de keert voorbij en daarmee wordt het skinnerfjouwer van het parcours van, nou maken ze Jan Dirk de Groot. Want Herman Sprik had bepaald dat Marten van der Leest te volle leest van een blessure en zei ik wil meteen het verder. En daarmee mochten zij een nieuwe opslager uitzieken. Ja, Jan Dirk de Groot, hij ging er vanmorgen in die Titanenstrijd uit zien het bedoel van Gert-Anne van der Bos. En stiert nou weer op het veld. Hans Wassenaar met zijn opslag brengt de bal boeten en daarmee skinnersois van het betoer van Jan Dirk de Groot, Herman Sprik en Volkert van der Wij. Jan Dirk de Groot dan. Kan hij de partij uit mooi zien? Hij maakt de partij uit. En daarmee komen zij op de tredelist. En is het exit voor Pieter van Althuis. Vorig jaar mooi Gerrit Vriesijn nog in de finale. En Gerrit Vriesijn neemt Oski en krijgt direct de blommen. Ik heb echt zeer mooi staan. En wat dat betreft vind ik dat ooit vroeger als liedjesjonkje nooit verwachten. Dus wat dat betreft vind ik het hartstikke mooi. En, ik heb één keer dezelfde finale mooi mochten. Dus vorig jaar. Ik ben verder tevreden. En dan willen we vanzelfs een reactie van Herman Sprik en Volkert van der Wij over het onder kant zetten van haar maat Marten van der Leest. Volkert heeft een kwart reactie. Hey. Waarom net, Volkert? Dat nooit idee, maar oké, maar. Ja, maar elke niet had het toch hoor? Dan was toch misschien daar even op reageren? Dat nooit idee. Is het een complottheorie? Nee hoor. We gaan verder met de tweede omloop met het favoriete parcours van Gert-Anne van der Bos. Zij nemen het op tegen Pieter Bakker, Sjoerd de Jong en Tjibbe Hansma. Die laatsten komen verrassend met 4,2 voor, maar Van der Bos en die knokken haar weer om. Gert-Anne van der Bos. Voorin met Tjibbe Hansma. Die is wel op 10 zoek zitten, maar hij slaagt direct een fractie te let. En dan zit de bal naar boeten en is hij weer. En daarmee komt de partij weer vol sluin in het liekwicht. Ja, dat is vanzelfs de rest die de parcours Gert-Anne van der Bos hield die bewaard. Ik in de eerste omloop draaien hier achter. Nou, ze komen weer om weer. Nog eens die opslagbal van Gert-Anne van der Bos. Voorin bij Tjibbe Hansma. Die is dan een fractie te let en dan zit die bal een heel lang weer. 2 spullen gelijk. Ja, en nu is alles weer mogelijk. Pieter Bakker dan. En die brengt de bal naar boeten. Ja, en dan wordt de parcours van Gert-Anne van der Bos even geholpen. Komen zij waarom in de partij en nemen ze nog zelfs de voorsprong van 4,4. Pieter Bakker. Weer achterin, maar dit is een zo'n gewoon bij Sisse, een dregere bal. Maar Teke Triemstra, oh wat een fantastische onderhandse boppenslag van Teke Triemstra is. Ja, dat is wel keus, hè.
Op hemzelf is dit Hiondal net een verkeerde bal van Pieter Bakker. Goed ertussenin, maar hij kroept eronder en hij veegt hem boppen. Pieter Bakker op een ei. Zie je de wet tegen Triumfstrop? Ja, hij probeert het al, maar dan brengt hij de bal boeten. En dan moet je zien, Petoer in de zwierigheden, want het besjut dat het 6-4 wordt. En dan staat de Petoer van Pieter Bakker, mooi Sjoerd de Jong en Tjebbe Hansma op de D. Dan gaat Pieter Bakker weer. En dan brengt hij de bal op een eiboeten. En zo krijgt het Petoer van Gert-Anne van der Bos het in het laatste wel cadeau. Ze hier in het recht, ze houden een spul achter stien. Maar toch willen de routine het wet te winnen van Pieter Bakker, mooi een routine nemen. Willen ze te winnen. En gaan ze naar de treddelist. 4 om 4 en 6 4. En daarmee vindt het Petoer van Pieter Bakker zijn Wetterlo hier op deze 148e PC. En nu staat Jan Detail in de hele finale op een naaitje in Jan-Dirk de Groot. Want hij is de vervanger zelfs van Marten van der Leest. Ja, een raar verhaal. Een beetje jammer. Hè? Marten van der Leest die nergens les van heeft. Is hij handig goed. Is hij aan de kant zetten met onze maten. Ja, dat is een grote schande dat Jan-Dirk weer keert. Maar goed, we zullen alles wel om te staan weer. Dit binnen de trainen van Karel Nijman. Bij een botsing jeder in de partij van zijn Petoer had hij knies de ribben oproen. Hij kind net verder en mat blessure aanjekje. Dit had het seizoen moeten zijn om het weer even recht. Dit had het even recht moeten zetten, het seizoen. En dat kan nu op deze manier niet. En dat is heel vervelend. Je probeert samen, met Rutmers laatste PC probeer een mooi eind aan te geven. En ik was goed op slag en ik voel me zo fit als een hondje. En er waren gewoon mogelijkheden om door te stomen. En ik heb hem nog een keer op mijn lijstje gezet. Ik wil hem nog een keer hebben. De PC. En daar ben je vandaag een heel goed eind op weg. En dat... oh jongens. Het gaat net meer. Nee, dat zit er net meer. Dankjewel en sterkte. Pier Piersma is de vervanger van Nijman om de partij uit te matchen. Maar tegen maar Rutmer van der Meer en Hendrik Koolstra aan het dreigt in het eerste klaspetoer van Michiel Scheepvaart, Jacob Sagermans en Jan-Sjoerd Tosma. Michiel Scheepvaart. De zoon van de ballenmaker uit Makkum, hè? Kan rondkomen in deze partij. Ja, dit is een goede opslag, hè? Ja. Op een verkeerde hand is maar van Pier Piersma, die er onder trok is. Goede opslag van Michiel Scheepvaart. Ze kunnen van zwaar hier bij het volgende punt dat het bedoel van der Meer al op het deer komt. Maar eerst nog maar even dit. Voorin bij Piersma. Oh, de ronde trog. Pier Piersma gaat de ronde trog. En Hendrik Koolstra verwacht daar dus net meer. En dus zit het parcours van Rutmer van der Meer op het deer. Michiel Scheepvaart. Kan trok in naar de hele finale. Kan een eindmatch aan de carrière van Rutmer van der Meer. Hij brengt het voorin bij Pier Piersma en hij gaat er weer onder trog. En dus gaat het parcours van Michiel Scheepvaart. De verrassing ontnauwt van deze dag. Trog naar de hele finale. En er komt een eind aan de carrière van deze man. Rutmer van der Meer. Hij won de PC. Hij woont nog wel terug tot onder het eind van dit seizoen. Maar we nemen nou afscheid van hem. Het applaus, de steende ovatie van deze man die we mogen toch wel sissen heel wat meemaken had in de keersverhaal. Het shirt gaat uit. Gaat het publiek in. Hij had het wel verzinnen. De bloemen. Treetje keer keerstrie de PC in 2012 en in 2004. Hij pakte een keer een tweede prijs en een keer een derde prijs. In de tweede omloop realiseer je dan gelijk van oké, dit is het dus. Dit is mijn, dit is voor mij de PC. Ja, het is het besef dan helemaal, maar ik gewoon een carrière nou. En dit weer mijn laatste PC, mijn laatste optreden. En dat gaat dan alleen terug heen, ja. En dan komt de krons en dan komt de vrouw met de band. Ja, speciaal moment. Fantastisch natuurlijk. En ik heb natuurlijk ook fantastische steun aan hun hand. En
Ja, hij is nou thuis en die kennen ook maar de zoon en maar de ogen ben bezig. En ja, de vrouwen ben aan het veld opkomen, dat maakt wel heel stuk goed. Tussen terug keert ze Olijnsma, Bruinsma en Veenstra haren eenvoudig naar de hele finale. Ze had geen moeite met het parcours van Hendrik Tolsma. Tolsma brengt hem voorin bij Martin Veenstra. Die binnen van plak wisselen en hij brengt hem bij de bobslag. En dat is heel erg wichtig van het parcours van Olijnsma. Wat goed ontkeerd is deze dag. Die het eerste omloop ik net altijd reeg. 4 voor Mingen en Skinner 6. En rint nou uit naar een toch wel eenvoudige 4 voor het afsprong. Hendrik Tolsma. Oh, die hebben achterin de Hilke Bruinsma. Nou, wat die bal begint. Ja, ongelooflijk. Die bal weer 4 uur omheen. Hij moest achteruit rennen en springen en dan nog die bal boppen slaan. Ja, dat is de klasse dan van Hilke Bruinsma op dit tijd. En dat achteruit waai. Nog eens die bal die heel diep achterin komt. Hij moet achteruit springen. En pakt hem dan achter de Holloway. Oer de boppen. Martijn Olijnsma, 4 voor het waar, 6-2 in de partij. Almaitje brengt hem dit keer Farin. En dat is een goede bal, het is een zitbal. En dus de voest en de vreugde bij het parcours van Martijn Olijnsma. Hilke Bruinsma en Martin Veenstra was een keer soeverein terug naar de hele finale. Martijn Olijnsma, ja, zelfs elke nien het oer die blessure. Maar goed, 2 omlopen soeverein terug. Hoe gaat het nou met die? Ja, ik heb wel zin. Ik heb nergens les van. Ik heb geduld in deze 2 omlopen, maar ik zie hoe ik opslaan. Dat ik net verwacht in zo'n status die ik van tevoren niet zeg maar. Ik kies snel en ik nog heel veel lijst en ik kom hier en ja, ik heb er heel veel rondien en het gaat goed. Ja, wat heeft er al hier rondien? Want een van de meesten die het net weten, heeft een squark in het spier, in het boppenbeen? Nou, ik heb een bovenbeen heb een spierscoring dus en ja, dat met een volle mountainbiken, zwemmen, rekken is heel goed en ik zit onder medicine. Ja, dat is alles wat ik dien heb en ja, volle rekken op een dag, dat is het. En ja, op rust en ja, dat heb ik dien en ja, het gaat nog goed, we moeten de kappen voorhouden. In de eerste hele finale treft het parcours van Van der Bos op nij Jan-Dirk de Groot. Hij waart in de eerste omloop dus al verslaan, maar keert snel als invaller met Herman Sprik en Volkert van der Wij. Misschien spul de vansprong, misschien het wapenje dat en 6-2, alles in het voordeel van het parcours van Gert-Arne van der Bos. En hij zit dus weer achter deze man, Jan-Dirk de Groot. Brengt hem heel heeg achterin. Een andere tactiek naar Daniel Isger. Rekent hem net zo goed als correct, maar hij komt bij Volkert van der Wij. Die kunnen hem ertoe slaan, maar daar zit dan Dirk Riemstra op het goede plak. Is scherp, hij slaat hem weer nog normaal trouwens Volkert van der Wij. Dus ja, de keer is voorbij en de punten van het toer van Gert-Arne van der Bos. En de skinnertrij eerste. Bal achterin bij Daniel Isger. Oh, die gaat weer boppen hier. Het is onvoorstelbaar. Maar hij rekt zijn fantastisch jood nou daar. Daniel Isger boppen en dus Skinner voor jou eerste. Dit is een fantastische boppenslag weer. Ja, het gaat als het slietjagend. Skinner voor jou eerste en 6-2. En het wordt even later Skinner 4 eersten. Herman Sprik. Voor hij meteen Riemstra. Die valt als je die bal on. En jagen die bal over de bal door de tribune heen. En dan hebben we de eerste punten in de eerste alweer onder de Telegraaf van Siepentoer. Nou, is die opslagbal van Herman Sprik. Dan is die bal wat van hem al en dan moet er hem vallen liggen. En dan rekt hij die bal zo fenomenaal dat hij over de tribune verdwijnt. Skinner 4 eersten en voor jou gelijk. Maar de opslag van Daniel Isger brengt hem voorin bij Herman Sprik. Gaat er onder terug, komt er hier het perk uit. En dus is de zitbal en komt het parcours van Jan de Groot op het teer. Dan gaat Anne van der Bos en die komt op een Skinner 4 eersten. En Sais Fjouwer, dan laat een keert net een hele dikke. Dus dan is ik nog mogelijkheden. En ik ben benieuwd of het parcours van de Groot er in dit geval nog zelfs wel in Leeuwt. Ja, want hij maakt hut. Het is een fantastisch perk, maar tegen Trieps en Daniel Isger. Wat betekent dat het een... nou, kies geen opgooien is, Jan. Hij maakt regenwijzen. Jan Dirk de Groot komt bij de opslag. Brengt hem
toch aardig 4 achterin. Maar daarin is het een krek net keert worden. En dus betekent het dat de eerste finalist van deze dag is bekend. Het toer van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Isiger zitten toch in deze hele finale. Vrij eenvoudig winnen ze namelijk naar de finale gaan ze. En ze winnen van het toer van Jan de Groot, die dus Maarten van der Lees vervangt. En Volkert van der Wij en Herman Sprik. Ze kunnen de tribune op. Ik krijg mij Volkert van der Wij over de beslissing. Want we hadden kwart hoorn over de partij, maar dat wie eigenlijk helemaal geen partij. Het gaat zelfs om de beslissing om Maarten van der Lees erover te helien. Daar wie is er heel stellig in. Ja, klaar. Ik wie er stellig in, zeg maar. Ik bedoel, je keert hier 100%. Je gaat voor de prijs. Ik bedoel, dus dan ja, ik wie er wel stellig in, klopt. Nou ben er orenmeesken, Bigelies, de voorzitter van de PC en ik de boonscoach, Jalling van den Berg, die zei ze, dat is eigenlijk not done. Waarom net? Ja, je bent toch maten, je kiest van elkaar, je bent een petuur, dan zeg je gewoon van oké, ben je blesseerd, dan kies mijn bal keren. Maar we zijn maten en we laten de maten net vallen. Ja, maar ik keert je net voor de lol. Ik bedoel, ik keert je voor de prijs. Wij trainen van het hele jaar ervoor. En ik bedoel, je keert ze voor de prijs, dus kom maar wat te winnen. Ik bedoel, dat kan ik net vallen om de hele dag verbest op te slaan. Dus ja, daar heb je hiervoor. Maar dat had ze dus net geholpen. Dan die orenhele finale, die is spannender. We namen om het Olijnsma het haar zelfs dreig maken tegen Michiel Scheepvaart en zijn maten. Daar komt Maarten Veenstra weer. Brengt de bal nou boven het perk. Ja, daar hier zagen we dus gelijk nog een landje in de lucht. Zo krijgen we weer een hele verrassende stand in deze hele finale, de laatste hele finale. Want het parcours van Michiel Scheepvaart, Jacob Sagemans, Jan-Sjoerd Talsma komt langschieden op 2 spullen gelijk bij Martijn Olijnsma, Hielke Bruins bij Maarten Veenstra. Terug deze boetenslag van Maarten Veenstra. En dan mooi Maarten Veenstra op die Schinnefjouwer op een ei. De opslag voor Zwarje van Siepertoer. Ja, de liet het nou maar de voet helemaal door de line heen. Zwarje voor een zitbal. En ik weet het wel, want die karmaster die er op de opslag stiet nooit een keer wat zoiets. Want dit bent toch gewoon bal niet oeroem binnen. Onbegrijpelijk. Michiel Scheepvaart. Bal heel achterin bij Maarten Veenstra. Liek in de bek bij Talsma. En Jan-Sjoerd Talsma zwarger van de directe winst van Siebertoer. Ja, wordt het weer oppassen van het bedoel van Martijn Olijnsma. Want ze stieren misschien een Sois voor. En nu is het Samarinien weer Sois Fjouwer. Michiel Scheepvaart komen ze heel dol waarom in dit eerst. Brengt hem voorin bij Hielke Bruins, maar gaat richting de boppen. Maar er zit Jacob Sagemans. Oh, die rekt van helemaal verkeerd. En die bal gaat dus alsnog voor de boppenline heen. En dus binnen punt Wolf van Olijnsma. En dit belangrijke eerst. En Olijnsma die komen op 4 van Fjouwer. Martijn Olijnsma. Van een finale plak. Brengt hem voorin dit keer. En dit keer is het een zitbal. En wat van zitbal? Ja, de vreugde en de bierskip is heel groot bij Maarten Veenstra, Martijn Olijnsma en ik Hielke Bruinsma. En Hielke Bruinsma trilt zijn hart van hem af. Scherp blauwen, net te blierd wezen bij de finale plak. Want we willen meer. Ze winnen in elk geval. Maar 5 om een Fjouwer en 6 Fjouwer van de verrassing van deze dag. Ze pakken toch een mooi derde plakje en dus een prijs. Michiel Scheepvaart, Jacob Sagemans en Jan-Sjoerd Talsma. Maarten Veenstra, ja, je weet er vanzelfs altijd van, we roeken de finale, maar dat mag eerst al eventjes. Ja, dat is inderdaad. Ik bedoel, ze beginnen de man die loer. Ik bedoel, dat is mooi en wij moeten altijd nog wel keertje. En je zegt, die man die staat net voor niks in de hele finale. En ja, we iedereen wel lastig mooi, maar gelukkig lastig wel eerst een pakje goed aan. De finale gaat tussen Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger tegen Martijn Olijnsma, Hielke Bruinsma en Maarten Veenstra. Daar komt de eerste opslag en het is voor dadelijk de volledigheid van Gert-Anne van der Bos. En Sakje zei die finale in. Daar kan je maar wist van wijzen dat je van het bovenste bootje van het begin hoort. En dan is zijn eerste bal die er zo lekker in zit. Mooi het applaus van het publiek erbij. Krijgt wat het betoel van Gert-Anne van der Bos neder gaat. En dan ga ik weer hard verst door het betoel van Olijnsma. Nou, het is wel zo dat als het betoel van Olijnsma lang bijbleven, dan zit er wat in. Want als deze man op dreef is, dan is hij net zin te houden. Gert-Anne van der Bos, de nummer 22-jarige keertser uit Holvert. Ja, en dit is Hielke Bruinsma.
Die wil ik even zien dat hij mooi doet. Martijn Olijnsma. Achter die daar is er. Oh, die stapt er eventjes in hoor. Ja. En daar mooi het bordje onder de Telegraaf tot de bopperslag van Daniel Iziger. Nog eens die opslagbal van Martijn Olijnsma. Dan kent Daniel Iziger die ene stap doen die te neder is om onder die bal te komen. En dan is het eerst binnen van het betoel van Gert-Anne van der Bos. Er had nou een skin eerst even staan en een fjouwer 2. Dus die van punten. Olijnsma. Voorin betekent Makkie dat mij net te vaak kwam. Oh, wat is dat? Toch een kwaliteit van deze man. Teken Triemstra. Marten Veenstra. En die bal gaat er ook in, hè. En dus weer een boetenbal. En de skinnen 2 eersten al in het voordeel van Gert-Anne van der Bos. En het wordt ook skinnen 3 eersten. Het parcours van Van der Bos, Triemstra en Iziger liet de tegenstander kans lees. En ja, als het nou 2 spul wordt, dan is het wat heel groot worden. En show ik net meer waarom komt het parcours van Olijnsma. Nog een keer Gert-Anne van der Bos. En nu is hij wel binnen en dan slaat Marten Veenstra de bal een heel lang kwijt. En daar mooi is deze finale net in. Weet je, van op het puntje voor de mangst zitten in. Want het gaat vierste de hut om wat spanning te brengen. Het is Skirrefjouwer eerste van het betoel van Gert-Anne van der Bos. De concentratie bij tegen Triemstra en hier bij Hielke Bruinsma. Bal weer heel in boeten. Ja, dit gaat heel uit. De Xaisfjouwer van het betoel van Gert-Anne van der Bos. Vierde opslagmeester van Hielke Bruinsma. En hij schot Holland dus even. Weet ik wel dat het zo net klaar komt. Nee, maar als je ook geen puntenmatje in zelf net keert, kan je net roepen om type van het publiek. Want dat ben je verzin niet. En dat doet ze onnodig helemaal net. Gert-Anne van der Bos wel. Kan de 4 weersten pakken. Van der Bos. Een hele hege bal komt weer rond bij Gert-Anne van der Bos. De bal van Hielke Bruinsma. Kan hij weer omkeren tot een penalty? Nee, die bal gaat kweer. Die bal gaat kweer van Marten Veenstra. Dan hij is volle ruimte. En dan sla je hem kweer. Ja, dan zit het ring net in. Onvoorstelbaar ijs wat Marten Veenstra hier doet. Want dit wie toch een bal die hij hebben hoor. Dit is daar een Iziger. Misschien de 4 weersten 2-2. Bal achterin bij Hielke Bruinsma. Slaat die bal rond in de bal. Begint er in of net. Teken springen vol, maar kinderen erbij. En dus een fraaie boppenslag van Hielke Bruinsma. En ze pakken de vastsprong in die eerst. Dit we de hoop erin houden van dat parcours. En ja, het is gewoon nog een spannende finale. Want dat is van de keer zelfs niet leuk. Hielke Bruinsma achterin dus. En daar zit er nou weer achterin. David. Helpt het. Iziger. Bijna achter hem. Nee, Iziger. Of nee, Bruinsma. En web op. Hoppa. Dat is mooi. Dat is mooi. Dan zit ik gewoon goed de kist in Hielke Bruinsma. Ja, je moet een beeld even mooi om te zien dat het handje van Marten Veenstra gaat even naar Teken aan. Net de volle praten. Teken had hij wat dat betreft rocht om praten. Want zie je dik en dik voor. Maar je koert er even kijk naar bij. Martijn Olijnsma brengt de bal voorin bij Teken Triemstra. En die wordt goed keer terug. Oh ja, ik trek nog op die het voor Hielke Bruinsma. Hij keert hem toch nog. Gert-Anne van der Bos die returneert. Maar op het tier is hij erbij. Hielke Bruinsma van de tweede keer. En dus pakken ze het bordje, het eerste van deze partij. En komen ze weer rond tot 4 in. Olijnsma voorin bij Teken Triemstra. Oh, wat is hij goed, Joert. Teken Triemstra. Weer een boppenslag. Skin 2. Marten Veenstra. Voorin bij Teken Triemstra. Weer in de boppen. Nee, kijk net erin weer. En dan gaat hij boppen. Op het randje. Ja. De bal is boppen. Ja, en dat is dan toch een stukje scherpte wat er dan misschien nog ontbreekt. 4 voor Mien en Skirrefjouwer. Marten Veenstra. Teken Triemstra. En die bal gaat boppen. Jazeker. Vierde van deze partij. En daar mooi Skirrefjouwer door de Telegraaf. En op de D van het parcours van Martijn Olijnsma. Het wordt nog wel zoals Fjouwer, maar dan is het oer.
Martijn Olijnsma, alles of niet. Brengt hem voor en die bal is boeten. En dus is daar de oewinning. De oewinning van het parcours van Gert-Anne van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Isiger. Teken. Ja, je wist het vanzelfs. Wij zijn alleen nog wij zelf kind is ontzettend regenmooitje, maar dat is ja toch even een toetje voor de dochter. Ja, dochter met de maar hier relatief makkelijk. Zo eerlijk moeten we wijzen de finale. Ja, we hebben een vliegende start. Ik het geweldig. De bal, ja je weet het. Top vriend. Top. Shinheid, Reiner Triemstra. Ja, je weet dat die bal de mooi graag hoor, maar wat snelheid en dan kies een kwarte kabbeweging en dan vliegt ze gauw de bovenhoer. En ja, nou ik het pak gewoon goed uit gedaan en slaat super op. We zijn alle drie gewoon super scherp en ja, die man die vergooit er vol en we slaan. We kiezen gewoon goed. Heel eenzijdig, dacht ik. Hey, bedankt. Ja, heel eenzijdig. Totaal geen grip op een wedstrijd. Die man die in de goede kees en wij maken fouten. Ja, dan is het duidelijk. Hoe kan dat? Dat je hem die grip net kreeg, want je hem hebt van alles bezocht? Ja, we hebben van alles bezocht. Ik weet net, misschien de ervaring die Simon in de finale keert. Nee, ik heb nog nooit hier staan. Dit is de eerste keer dat ik op een grote partij in de finale sta. Ja, het heeft mij natuurlijk wel even wennen. Maar goed, ik giet totaal niet van stress aan. Maar goed, dat moet ik al heel lukken. Ja, dat won net in de finale. Dus ja, tevreden met mijn tweede plek. En dan is alleen nog de vraag: wordt Gert-Anne van der Bos voor de tweede keer op Riege koning of net? Maar de commissie is naar de conclusie gekomen dat er geen historisch grun is. Want Daniel Isinger is koning van deze PC-win. Ja goed, we hebben eigenlijk hier nu alle trein het gevoel, we kunnen het alle trein wel worden. Want ja, we hebben meer dan uw spaties geen fout. En ja, dat ik het dan wordt. Ja. Nou ja, op die fantastische degelijkheid in dubbelfunctie. Ja, dat moet het dan wezen. Ja, ja goed, gaat aan het wegvliegende opslaan, hier ik de Savurk in. Had je zorgen wat voor dingen teken doet ervoor in, dat is fantastisch om daar achterin te mooien staan. Ja, en dan doe ik zelf mijn dinkie. En dan ben je koning. Ja, dat is haar. Ja. En hoe is dat gevoel? Ja, heerlijk. Heerlijk? Ja, super. Oké. Nou, geniet je ervan. Die hebben we zeker doen. Oké. Daniel Isiger, hier staat er. De koning van de 158ste PC van 2011. Lokweske Daniel. En daarmee ben ik aan de eind van deze uitsturing hier vanuit Chocolade in Frencher. We gaan weer om naar Ljouwert. Morgen het winparcours in het Boppenslagcafé. Dan zoek je graag weer weer om. We hebben mij nog die jood. En morgen praten we er nog even over naar. Onzen, doeg!